Dit is het RTL Nieuws van maandag 27 oktober. PvdA gaat aangifte doen na publicatie van nepafbeeldingen van lijsttrekker Frans Timmermans door twee Kamerleden van de PVV. Het gaat om foto's die gemaakt zijn door van het onder meer te zien is dat Timmermans is aangehouden door de politie. De PVV-Kamerleden publiceerden deze en andere nepfoto's op een speciale Facebookpagina, zo legde de Volkskrant. In de reacties daaronder stonden verschillende doodsbedreigingen aan het adres van Timmermans. De pagina is inmiddels offline. Wilders heeft excuses gemaakt, maar GroenLinks en PvdA laten het er niet bij zitten. De internationale Facebookpagina tijdens geen aangifte tegen Geert Wilders was een soort fanpagina voor Wilders. Deze twee Kamerleden van de PVV, Michael Kroon en Patrick Klein,